dit is de laatste keer dat we daar komen. En het zal net de laatste keer wijzen, want er zullen er natuurlijk wel wijzen gaan. Maar vooral dat die jongens er nou nog lezen. Een tiere indrukwekkende betinking sneurt een midje op een zeediek bij Holwert. De burgemeester, het wetterskip, het 4 en 5 mei-comité van Holwert en Ternaat, een heel soort oude legervoertuigen van Keep Them Rolling en een 100-tal meesken betochten daar de vliegtuigbemanning van een Delstwatten Brits legervliegtuig wat in de zeediek leidt. Wij gaan er dus als Holwert altijd heen. Bijvoorbeeld de schoonster die had contact met me opname van kunnen wij wat ik jaren doen. En de Keep Them Rolling ben weer in het land, dus kunnen we daar wat mee doen. En dat had in 2010 mij ongeriselijk goed voldien. Dus toen zei ik voor het dadelijk, ja, tuurlijk, spontaan, hup. En toen had ik nog eens even nooit praktiseren geweest en toen dacht ik, dit is de laatste keer. Je met de gemeente bij, je met de burgemeester bij. Vannacht had ik echt weer gedacht van, wat ga ik me op een hals halen. Wat de hele gemeente is er. En dat is hartstikke mooi. Op 26 juni 1943 kwam de Britse Wellington met daarin 5 bemanningsleden Del vlak buiten Holwert. Tak om simmer werden het vliegtuig en de stoffelijke resten burgen terug de feestje. Voor patrouille een moment wat rekkert. Ik had een paar jaar geleden had ik die jongens alle keer een gezicht gaan kennen, mijn foto. En dan wist al ik, nou ja, als mem zijnde, had daar een oorgevoel bij, maar ik ben al lang blij dat ze een gezicht hebben en net alleen een stukje op een steen. En we hebben dan, jong hebben een betanking op het Kerkhof. En die galen hier, had ik alle keer een gezicht, jong. Dus het ben een beetje mijn jongens. Op een dag komt op het journaal een geweldig bleed verhaal dat op heel de Grote Raad oorlog en geweld ophoudt.